over fruitbakje. Tomke zal een squalleta. Cornelia pakt zijn fruitbakje. Tomke, wat was er joet in je fruitbakje, hè? Maar ik druiven, Cornelia, zonder pitjes, die vind ik lekker. Oeh, de druiven ben op. Maar ik ga wel een appel. Die is echt lekker en heel zoen. Was mijn bonke, hè, Tomke? Dat is leer van die Romke, maar kon die bonken net. Cornelia schilt de appel en snijdt hem in lietse stikjes. Dan doet ze de patjes in het fruitbakje. Daar is Janne Joe ook al. Hoi. Ze had ook een rechttas met een fruitbakje. Hoi, Janne-Joe. Wat is er in die bakje? Ik ga een banaan mee. En wat hast u? Oh, ik ga een appel. Ah, hij wil mijn bonken net in je Nee. Wat is het al warm. Die zinnen schiet intimideren. Ik heb hier gauw mijn zinnenbril. En voort is Cornelia. Tomke krijgt het ik al warm. Ik wil dat ik een lekkere ijslolly maai hier. Oh ja, een mooie rede ijslolly. Maar ja, nou hast een appel en ik ga een banaan. Ja. Hoe komen we aan een ijslolly? Ik weet het. Cornelia had juist een rede ijslolly's gekocht. Een doos vol. En ze had ze in het vriesvakje in de koelkast dien. Ik had zelfs, joh. Tomke tot het warken van het vriesvak hiepen. Oh ja, daar leidt een doos met lekkere rede ijslollies. Hij helpt er 3 uit. Eén voor Janne Joe, één voor hemzelf en één voor Romke. Romke kroept met de ijsko in de koer en begint dadelijks te slikjen. Lekker. Zo. Kou, Tomke. Daar komt Cornelia. Ik stop je de ijslolly bij de banaan in het fruitbakje, Tomke. Oh, en ik bij de appel. En als we fruit eten, dan slikken we die ijslollies op. Kom, Tomke. Janne Joe. En met een squalleta. Ja. Bij juf Klaske liggen de reegtasjes met de fruitbakjes in de grutte blauwe bak. Ben, Joet is het warm en daarom mij hem boeten op het plein mijn wetterboatje. Oh ja. Tomke en Janne Joe vinden het prachtig. Bij een schofke klapt juf Klaske in de handen. Jongens, fruit eten. Ik ben zo benijd wat Jim al hier in je fruitbakjes ha. Ik heb heel wat lekkers in mijn bakje, juf. Dat had ik niet en dat is een verrassing. En ik. Wil je vertjen? Nou, je maakt je mij wel heel nieuwsgierig. Tomke pakt zijn fruitbakje. Drip, doet het bakje van Tomke. Janne Joe pakt ook haar fruitbakje. Drip, doet haar bakje. Hè? Op een vlier komen rode, witte stippen. Nou, dat is nuver. Maak je die bakjes hier, Tomke? Tomke helpt het lid van zijn fruitbakje. En wat shot er daar? Een stokje. En reed wetter. En rede stikjes appel. Mijn ijslolly. Mijn ijslolly is voor, hoe ken het nou? Mijn ijslolly, ik. Zo, alleen het stokje is er nog. En ik ga een rede banaan, juf. Had Cornelia die ijslollies in je fruitbakje dien? Nee, juf. We gaan ze zelfs uit het vriesvakje hellen. Dus je mag ze stiekem in de fruitbakjes dien. Ja, stiekem. Foei. Omdat het zo warm is. Ik vind een ijslolly lekker. Ja, en ik. Maar jongens, ijslollies moeten in een vriezer, net in fruitbakjes. Dan ranen ze. Blah. Nou, weet je wat? Ik hel je voor allebei een ijslolly. Omdat het zo warm is. Maar morgen, dan dobben we er alleen nog fruit in de fruitbakjes, ja? Opraad? Ja, juf. Oké, juf. Romke,
Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut.